Hi, wat leuk dat je weer kijkt. Welkom bij een nieuwe video. Deze week geen weekvlog, maar een andere video hebben we voor jullie. Namelijk dat van ons liefdesverhaal. Dus hoe we elkaar hebben leren kennen. Wat onze hoogtepunten zijn geweest in de afgelopen 5,5 jaar dat we al bij elkaar zijn. San en ik kennen elkaar al echt vanaf ons 4e, 5e jaar. We speelden echt al als kinderen elkaar, toch? Ja, we hebben eigenlijk twee soort van liefdesverhalen. Mijn liefdesverhaal begint al toen we nog op de kleuterschool zaten. Dat was echt zo'n playground love. Gerard was het allereerste jongetje in mijn hele leven dat ik super leuk vond. Ik was helemaal weg van Gerard. Dat kan jouw moeder ook nog wel vertellen. Ik kwam altijd van tekeningen brengen of cadeautjes. Ja, klopt, als ik met vakantie ging. Ja. En we hebben het dus nog op beeld. Dus er is een verjaardagsfeestje van toen ik 5 jaar was. Ja. Dat wij nog samen, dat jij op mijn verjaardagsfeestje bent. En dat ik ook echt zeg van, ja, Gerard is een lief jongetje. Dus ik was helemaal weg van jou. We speelden wel eens samen en dan gingen we vader en moeder spelen. Tenminste, Sanne weet het beter dan ik. Maar ik had alleen maar oog voor mijn auto's. En Sanne die zat onder het dekbed en die keek dan heel spannend. Ik vond dat al heel erg leuk. Ja. Nooit wetende toen dat we dus echt later vadertje en moedertje echt zouden gaan spelen. Ja. Dus dat was wel echt heel erg bizar in ons verhaal. Toen jij 5 was en toen ik 7 was, zijn we allebei verhuisd naar een ander dorp. En 20 jaar later kreeg ik een berichtje van Gerard op Hives nog. Ja. Toen van, hey, ben jij dan niet dat meisje van vroeger? Ik weet eigenlijk niet meer hoe je het hebt ingeleid. Ja, zoiets inderdaad, ja. En via Facebook, eigenlijk nog weer ietsje later, kwam jij met een voorstel in 2011 van, nou, laten we een reunie doen. Hebben we toen een reunie gehad in januari 2012. Ik weet nog dat ik jou aan zag komen lopen op de Grote Markt in Groningen. En dat ik dacht, oké, hij is nog steeds heel erg leuk. Wat een mooi man. Was ook leuk, want Sanne studeerde op dat moment nog richting film en televisie. Ja. En ik was natuurlijk ook al met film bezig. Dus die overeenkomst hadden we heel erg. Dus daar konden we eigenlijk heel goed over praten. En onze date was echt een paar maanden later. Maar je durfde mij niet te zoenen die avond. Dus dat is pas allemaal veel later gebeurd. Ja. Ja, dus uiteindelijk, daar was ik te bescheiden voor. Ja, heel snel. Ik nog steeds. Ja. En vanaf toen ging het eigenlijk inderdaad, wat Sanne ook zegt, heel snel. We hadden binnen 1 jaar een hond en hadden binnen 2 jaar een kind ongeveer. Maar wij waren helemaal niet bezig met kindjes krijgen of dat we helemaal bezig waren met dat gaan we nu doen. Nee. Ik was nog mijn scriptie aan het schrijven. Ik was volledig voor mezelf begonnen. Dus het was niet echt dat we dachten van nou, we gaan nu voor een gezinsuitbreiding of zo. Nee. Maar ik weet nog dat we 's avonds een zwangerschapstest deden. Ja. En dat ik, wie doet dat 's avonds? De meeste mensen doen dat 's ochtends of zo. Maar wij echt precies om 10 uur 's avonds, net voordat we naar bed zouden gaan, dachten we nou, we gaan toch maar gewoon die zwangerschapstest doen. Ja. Dat was zo'n test waarop dan ook echt staat zwanger of niet zwanger. Ja. Ik deed die test en eigenlijk stond er best wel snel zwanger. Ja, het was echt een heel bijzonder moment, Want... En we keken elkaar aan en we dachten, nee, wat moeten we eigenlijk hiermee? We waren best wel een beetje zenuwachtig. Ja, het was gewoon zo'n moment dat je dacht van, wow, we worden blijkbaar ouders. En dat is echt een moment dat alles verandert in je leven. En ik was zowel blij als helemaal een soort van gespannen van, oh jee, wat gaat er nu op ons pad komen? Ja. Maar ik was ook wel voornamelijk heel gelukkig, omdat ik dacht, oh ja, dit is wel echt een liefdesbaby. En uiteindelijk is het natuurlijk het grootste geschenk wat we ooit zouden krijgen. Ja. Hey, zijn dat echt ook weer de armpjes of niet? Ja. Your eyes, they did flutter again. My mouth, it did hang wide. Toen we 20 weken echo hadden, toen hebben we dat eigenlijk wilden we niet weten wat het werd. Dus we hebben het
briefje waarop stond van het wordt een jongetje of een meisje, hebben we in een afgesloten envelop gedaan. Ja. Die envelop heb ik naar een willekeurige taartenbakster gebracht die ik niet kende. En die persoon is dus eigenlijk als allereerste wat wij zouden krijgen. Ja. Die heeft een taart voor ons gebakken. We hebben onze ouders uitgenodigd. Ja. En we hebben dus die taart aangesneden. Ja. Blauw is het. Ja, het is blauw. Zij yes! Ja hoor. Ja hoor, aan jou man. Ja, man. Geweldig. Ah, dat zei ik, ja. Dat is een turbo-sheet. En exact 9 maanden later kwam Vos. Die weeën die begonnen op een dinsdagavond. Ja. En wij dachten, yes, nu gaat het kunnen. Gebeuren. Ja. We hadden echt zoveel zin in. Het was echt een bijzonder moment ook. We wilden eigenlijk thuis de bevalling doen. We hadden helemaal zo'n groot bad hier staan. Ja, en nou ja, alles was helemaal uitgedacht. En we dachten, nou, we gaan dit gewoon doen. Ja. Thuis. Maar ja, dat was helaas niet zo. We moesten naar het ziekenhuis die nacht. En Vos is dus in het ziekenhuis geboren. Dat is ook best wel een heftige periode geweest voor ons. Want de zwangerschap zelf was, of de bevalling zelf was echt verschrikkelijk. Weet je, iets kan niet gaan zoals je van tevoren hebt gepland. Maar dit ging 180 graden anders dan we hadden gepland. Ja, normaal is dat moment hè, dat je heel hard hebt gewerkt en dat je dan een kindje bij je op je borst krijgt. Nou, dat moment hebben wij niet gehad. Een dag later hebben we hem vastgehouden op de neonatologie. Ja. En heb ik een borstvoeding en alles wel geprobeerd te geven. Of heeft hij eigenlijk gewoon gehad, de eerste weken. Ja, klopt. En dat was heel mooi, ja. Ja. Ik dacht wel van, wow, hij lijkt heel veel op zijn vader. Hij leek echt heel veel op Gerard. En super knappe baby. Ik was helemaal verliefd. Heel bijzonder. Het was zo'n klein propje als het ware. En dan moest je een luier omdoen. En dan moest je alles heel voorzichtig. Tenminste, ik was heel voorzichtig. Want ik dacht, ja, nou ja, het kan zo stuk. Zeg maar. Ja, ik zag hem ook staan. Ja. Dat ik dacht van, wow. In die kamer, in het ziekenhuis, kreeg je helemaal les. Van, hoe ga je een baby verzorgen? Nou, Gerard wist gewoon niet waar hij voor en achter moest beginnen. Hij was helemaal zo heel fragiel. Ja. En dat was heel grappig om te zien. Ja. Als wij die foto's terugkijken, denken we nog steeds, wow, wat waren wij jong en... Ja. Wat waren we eigenlijk? Hè? Je weet gewoon echt nog helemaal niks. Nee, gewoon helemaal niks. Nee, die eerste keer ouders worden is toch echt wel heel, heel bizar en bijzonder eigenlijk. Ja. En toen mochten we mee naar huis nemen. Dat was het mooiste moment ever. Ja. We reden terug in de auto en we dachten, oh, dit mensje mogen gewoon houden. Ja, dat was gewoon zo leuk. Ja. Ja, het was ook eind november ongeveer, hè? 26 november. Dus het was al vrij koud. Dus we hadden hem helemaal dik ingepakt in zijn maxi-cozy. Nou, je zag hem bijna niet meer. Zo klein was hij en zo groot was die maxi-cozy. Ja. En ik weet nog goed dat we echt de eerste stappen hier weer over de drempel deden. Het was zo stil in huis. En Vos die sliep. En wij waren echt even bijkomen. Kapot van die 3 dagen ziekenhuis. Ja. Van wauw, wat een ervaring zijn wij weer rijken. En nadat Vos geboren was, hebben we natuurlijk zoveel meegemaakt. En net voordat Vos 2 werd, dus dat was eind november, vorig jaar, dus 2016. Toen dacht ik ineens bij mezelf, ja weet je, dit is de vrouw waar ik mijn leven mee wil delen. En dit is de vrouw van mijn droom en ik wil haar graag ten huwelijk vragen. Ik weet dat Sanne de stad Rome ontzettend mooi vindt. Er is al een paar keer geweest. Dus ik dacht, nou, als ik er ooit een huwelijk vraag, dan moet het gewoon in Rome zijn. Want er waren inderdaad 2 belangrijke elementen waarom ik haar ook ten huwelijk wilde vragen. Enerzijds, ze werd op 25 maart 30. En op 27 maart waren we 5 jaar bij elkaar. Dus ik dacht, nou, dan ga ik op
zaterdag 25 maart op haar verjaardag ga ik haar ten huwelijk vragen. En ik had een heel plan in mijn hoofd van hoe ik dat dan wilde gaan doen. Maar ik dacht van ja, hoe ga ik dat in godsnaam realiseren zonder Robert en Brink te bellen. En uiteindelijk is me dat wel gelukt. Ik had het vooral zo gebracht dat ik zelf ook niet wist waar we naartoe gingen. Dat ik dus voor haar verjaardag een verrassingsweekend weg had geboekt. En dat had jij zo slim gedaan. Want ik kreeg dus een mailtje van een bedrijf waarvan ik dacht dat het een bedrijf was. Die waarin helemaal stond van nou, beste San en Gerard, jullie gaan op een verrassingstrip. Ja. Dus ik ging daar helemaal in mee. Hij had het echt heel erg professioneel op uiteengezet. En ik ben er gewoon met open ogen ingetuind. Oké, okay, alles is gepakt. We gaan nu zo die kant op. Heb je er zin in, lieve? Ja. Ja. Wat zou erin zitten? Oh, wij zitten zo te denken dat het toch Boedapest is. Maar we gaan het zien. Oké, okay. Goed zin. Heb je dat gezien? Ja. Oh, nee! Niet! Dat ging. Oh, we gaan naar Rome. Yes! Nee. Nee, echt serieus? Dit kan niet. Ja, jullie gaan naar Rome. Goedemorgen. Het is 25 maart 2017. Sanne is vandaag 30 geworden. En daar gaat het straks allemaal gebeuren als het goed is. Zin in vandaag? Heerlijk. Ja? We hebben in ieder geval een excursie geregeld dat we eerst hier tegenover de boel gaan bekijken. Maar volgens mij vond je dat niet zo interessant. Nee. Zo overweldigend dat ik, want je moet je voorstellen, er staat ineens een vreemde groep mensen staat er voor je te zingen. En er staat iemand jou te filmen en jij zegt allemaal lieve dingen. Nou, ik was gewoon helemaal overweldigd. Ik vond het zo bijzonder. Ik dacht, doet hij dit allemaal voor mij? Ik weet niet, het was een hele surrealistische dag. Ik kan er nog steeds niet helemaal bij. Ik moet die film denk ik eerst maar zien. Ja. Nou, dat was een heel andere video dan wat we normaal gesproken doen op zondag. Maar we willen jullie in ieder geval iets meer achtergrondinformatie geven over nou ja, hoe het bij ons allemaal is ontstaan. Wie we zijn. En wie we zijn en wat we doen enzovoort. We hopen jullie volgende week weer te zien in een nieuwe weekvlog. Mochten jullie nog vragen hebben, stel het dan alsjeblieft in de comments. Dan beantwoorden we die ook heel graag in een volgende video. Yes. Ik wens je een hele fijne zondag. Tot volgende week. En Sanne ook. Doei.